35 jaar zit tussen zilver en goud in. Hoe dan ook, Piet Arts heeft er alle jaren van meegemaakt. Hij was als tuinman in 1988 betrokken bij de aanleg. Ik wijs de mensen altijd op deze plant. Een hele oude, het is een pluimhortensia. Die stond er. Dacht u niet van waar beginnen we aan? Nee, je zag wat het zou gaan worden. De 82-jarige Arsenaar weet zich de officiële opening nog goed te herinneren. Al maakte prins Bernhard weinig indruk op hem. Hij is niet zo ver gewandeld, hè? Nee, vanuit het kasteel hier tot bij de Berceau. En daar stonden de golfkaartjes klaar. Ruim 10 jaar geleden zag het er niet naar uit dat het park ooit de 35 zou halen. In 2012 gingen de tuinen namelijk voor de tweede keer failliet. Nou, dat was best spannend. Het begon natuurlijk als het grootste bloemen- en plantenpark van ons land. Dat is ook heel lang goed gegaan. Maar goed, uiteindelijk kwamen er toch een aantal nieuwe exploitanten met andere gedachten. Ja, die trends anders oppikten dan uiteindelijk goed bleek voor het park. Ik zeg altijd, ze hebben hier een park aangelegd met gebruik maken van de oude bomen die er stonden. Arts is op zijn 65 gestopt met werken in de tuinen. Sindsdien geeft hij rondleidingen als vrijwilliger. Ook toen het park in handen was van een bedrijf dat meer gaf om kinderattracties dan om de bloemen en de planten. Blij dat die weg zijn. Ja, er stond hier veel te veel onkruid. Sinds de oprichting is er veel veranderd in en aan het park. Iets wat Piet ook natuurlijk heeft zien gebeuren. Zo moest vorig jaar de Casa Verde, een kast met mediterrane planten, worden afgebroken omdat deze niet meer veilig was. Door de hoge kosten en de klimaatverandering werd besloten geen nieuwe kast te bouwen. De mediterrane planten staan nu in de open lucht. Ja, de Nederlandse winters die zijn eigenlijk steeds vaker zonder sneeuw. En dat is eigenlijk ook wel een factor wat meespeelt dat die bomen en planten steeds beter in het Nederlands klimaat in de winter kunnen overleven. Komende woensdag wordt deze Plaza Verde officieel geopend. Dan kan Piet voortaan ook bezoekers over dit gebied vertellen. Al is zijn favoriete plekje vooralsnog ergens anders. Ja, goed, speciaal ook, omdat ik hem in 1987 al heb moeten snoeien. Ja. En het is elke dag genieten? Ja, altijd genieten hier.